Nou, goeie. En leuk dat je me zorgen. De vorige vlog ben we natuurlijk eindigd daar in Linkdal. Nou, die Linkdal dat verlaten we weer. En wij gaan eigenlijk via Varsund en Vlekkefjord. En Varsund, dat is een plakje, dat zijn maar zo zien in de vlog, maar het water dat rekkert. Die waait een soort van de berg hoor. Maar in ieder geval via Varsund en Vlekkefjord gaan wij dan op naar Stavanger. Of naar Egersund, maar daar komen we eerst nog. Nou, Egersund, daar nachten we gewoon met op een parkeerterreintje ergens in het stadje. Dat is net zo heel interessant. Ja? Dus dat is sliepen de morgens eten en dan gaan we voort. En daarna gaan we dan op naar Stavanger. Nou, Stavanger, dat is, daar hebben we een skofje stingen, hebben we een paar dagen stingen. En daar hebben we de fiets gepakt en ben we mooi aan de fietsen geweest. Nou, en dat is pas hoe mooi het de natuur is natuurlijk. Op het moment dat je dat ziet en mooi met je fiets kunt rijden. Dus nou, dat zul je in ieder geval in deze vlog. En om het alvast spannend te maken, in de volgende vlog, dan gaan we naar de Prijkenstoel. Dus dan gaan we van Egersund, daar rijden we een licentie, dat is mijn hele licentie rijden. Daar rijden we naar, nou in ieder geval vlak naar de Prijkenstoel. En bijzonder naar daar rijden, maar dat misleer je een beetje nageleden. Dat komt daar in de volgende vlog. Maar in ieder geval, dat is mijn hele licentie, dus daar ben we dan samen. Voor nu, een groot plezier met je naar deze vlog. En dan hoop ik je hem in ieder geval de volgende keer weer te zien natuurlijk. En de Prijkenstoel, dat wordt spannend. Ja. Voor nu, nou ja, kies het voor de tijd doen, kies het aan het einde doen. Maar denk om het toenke en ben je nog geen abonnee. Nou ja, doe dat gewoon. Hè. Kost het niks. Even abonnee indrukken en dan ben je het. Hey, een groot plezier met je en tot laters. Want dan ben we natuurlijk weer een paard. Laters. Eigenlijk moet ik die hebben. Ja, dat mag net van de regering. Dus. Niet te waard, ze wordt voor.
koud, beetje het pootje baden en wellicht kunnen wij dat in de loop van een nieuwe week ook gaan doen. De temperaturen gaan omhoog. Het wordt echt wel weer aangenaam en wellicht op een enkele plek zelfs zomers. Nou, van nu nog iets koelere lucht in de aanvoer. Hoge drukgebieden zuid van ons, lage drukgebieden noord van ons. Dit is die storing die noodweer geeft boven Scandinavië. Die blijft daar. En wij hebben te maken met een afgezwakt storing. Wat Ik vind dat het ook goed is. Jongen. Ja, nee dus. Zo neemt dat anders iets net mee. Ja. Ja, jammer. Ja, je wordt dus weg, vriendje koffie. Gewoon lekker ontbijt.
reis richting Stavanger. Volgende keer dus de preekstoelen, de prijkenstoelen. En ja, dat is echt een prachtig mooi gebied natuurlijk daar. Maar in ieder geval, we hebben eens fietstocht hier in Stavanger, hebben we er natuurlijk ook mooi getroffen met waar. We hadden trouwens over het algemeen steeds dat we nu het stapje maken met het prachtig mooi waaien, dus we kleien helemaal niet. Maar ik kreeg voor de tijd een tekenbied gewoon. En daar heb ik medicijn verkregen van de dokter. En dan heb die al zijn van de matrimon teken met de zinnen. Nou, we gingen natuurlijk prachtig mooi waar met die fietstocht. En vervolgens had ik de rest van die hele vakantie had ik mijn verbaande lippen rond. Want alles wie heel gevoelig voor de zin op een of andere manier. En ik hier een vuurreed kapje. Maar klaar, het is wel goed kwam tenminste. Het is wel een beetje aardig op de oog al hier. En, maar dat zie je volgende keer. Dus voor nu bedankt voor het zien weer. En ik zie hem graag volgende week vreed. En dan zie je dus de preekstoel. De preekstoel. Ja? Want volgende week. En dan ben we weer op paard. Laters.